Nou, dit is een Fries Redmond kuiltje. Dus is vliegende toons die nacht is ze binnen. En nou, de bevalling ging net helemaal goed, maar ik weer gelukkig correct op tijd. Ik hier jongens dat er met hem kelly boer. En ik kwam om pak een beetje 3 uur kwam ik bij de kei. En toen zeg ik dat ze ongeveer tot Safir weer het holtje eruit. En eigenlijk weer de bevalling weer al ophouden. En de tongen weer helemaal grut en koud en opzetten. Dus ik denk, nou, dit is ik weer jammer, want het kuiltje zal wel deerwijzen. Dus toen heb ik het eruit lutsen. En tot mijn verbazing kuchelen ze een keer en toen die zit ik nog. Dus dan heb ik haar snel mooi strieën, heb ik haar helemaal even drooggerost. Dan heb ik haar bierstje van de orenko. En toen ben ik de hele nacht ben ik in het spier geweest om het kuiltje te redden. Hey, Keltje. Maar klaar, we hebben een mooi zo'n Fries Redmond kuiltje erbij en daar ben ik hartstikke wies mee. Ja, wat stel je melk aan? Nou, ze doet het eigenlijk heel goed. Ze drinkt goed, ze poept mooi, ze is mooi donker. Nou, ze glimt, ze is goed zoen, ze boat het mooi. Nee, dat is een fantastisch mooi kuiltje. Ik ben de eermerking onder het klassiekje van het kuiltje. Kuiltjes met, nou ja, eigenlijk voor het nadat ze geboren worden binnen een paar dagen met ze de eermerking in. Hè. En dit kuiltje heb ik ommelden met nummer 4415. Dus die gaan we er even in dan bij het kuiltje. Ik vind het zelf ook altijd nou ja, net leuk om het te doen. Maar ja, kleren, ik ben als boer verplicht om de eermerking er niet te doen. Dus dat het erbij in het leven van het kuiltje. Elke dag een beetje meer melken, goed in de gaten houden en dan hoop ik dat ze aanstaan mooi in de boeten met de orenkuiltjes. En dat we nog lang van haar genieten mooien.